Het is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Joet. Friesland rekt van 2015 al de intercityverbinding maar Zwolle kwijt. ChristenUnie Friesland en reizigersorganisatie Rookoff willen dat deputaire Kramer actie onderneemt. Op dit stuit rieden nog alle uren 2 treinen tussen Ljouwert en Zwolle. Een stoptrein en een intercity die tot in Ljouwert, Jereveen en Steenwijk stilhoudt. Uit vaststellen van de NS blijkt nevens de ChristenUnie dat de intercity na 2015 scrost wordt en vervangen door een stoptrein. 2 treinen die oerel stoppen, ja, dat is net wel wollen, want die afstand tot de Randstad wordt alleen maar groter. En dat mogen we net wollen. Friesland, die jet bij Nederland en we willen eigenlijk op een eilandje zetten. Alle startbewijzen van de 4e editie van de Slachtenmarathon binnen van een maand in recordtempo uitverkocht. Op 16 juni worden meer dan 10.000 kuierders en dik 1000 hutrenners verwachten voor haar tocht door de oude zeekering tussen Raad en Jesterbierum. De online kaartverkeer gaat van de morgen om 6 uur los. Wacht. Ja! In 2,5 uur alle kaarten verkocht. De laatste keer had het ongeveer 3 uur vregen. Dus het is wat sneller gegaan. Het gaat alleen maar om dat het enthousiasme van de slachten ook griezelig groot is. Het Eastide Museum in Boetenpost is blied verrast om zijn kwart genoeg geld bij een waar voor een verbouwing en uitbreiding. Het grootste pad komt van sponsors uit de buurt. Musea krijgen zo'n dit hier geen subsidie meer, dat er net genoeg draagvlak is in omjouwing. Bedrijven en instellingen hebben 60.000 van de €100.000 kostende uitbreiding schonken. Dus met de draagvlak zit het wel goed. Wij hebben geld nodig voor een verbouwing en herinrichting van het museum. Daar hebben we plannen voor ontwikkelen en daar hebben we een actie voor opzet. En we dachten dat had een jaar nodig waar we de centen binnen hadden. Maar het is boven een verwachting gang. Wij hebben nu al 60.000 binnen. Het museum wordt een stuk groter en krijgt meer exposities. Verder wil het museum kuierfiets- en autotochten organiseren voor bezoekers. Tjen 12 tochten van een riege bronstichtingen in Drachten is het 4 jaar Zijlstra Weerske waarvan 1 jaar onder betingst. Het gaat om 2 mannen uit Drachten van 21 jaar. Ze worden ervan vertocht dat ze meer dan 20 keer brandstichten hebben. Het gaat benam om coniferenhagen. Somtijden stieren die dicht bij een huis en dat zorgen voor een soort opspoor in Drachten. De branden wienen tussen maart en juli verleden jaar. De stichting Behoud Kerkelijke Gebouwen had dik 2 miljoen euro subsidie onvregen voor 56 kerkengebouwen. Voor die kerken is de subsidieonvraag verleden jaar afgewezen omdat het geld opwie. Onvragen met de leegste kosten maak je de meeste kans. In mei wordt bekend welke kerken geld krijgen. Elske de Waal zong de titelsong van de nieuwe televisieserie Moordvrouw op RTL Fjouwer. De regisseur van de serie wie op zoek naar een Frieske artiest met een eigen noemen voor de titelsong en kwam via YouTube bij Elske uit. Na dit veske zal van Vreetal elke week de politie-serie over regisseur Fenna te zien wezen. De haatrol wordt spelen toch Wendy van Dijk. Troch de storm van verleden wieken is 5 bunden duin afslaan op de bosplaat op Skilge. In november en december sloeg al Tolewen een heel bunde voort. Dat had het platform Duurzaam Landschap ter Schelling opmeten. Nevens het platform jet duinafslag bij de natuurlijke gang van zaken, maar had het duin nieuw te dooi een soort te leien van menselijk ingrepen. De 5 NHL-studenten die het in campen door Europa reizen om zijn geld op te helpen van Stichting Doe een Wens binnen we thuis. Maar elkaar gaan ze in alle landen west. Om kwartier doet zien van de morgen komt de camper het terrein van de NHL in Ljouwert oprieden. Na een reis van meer dan 50 dagen. Onderwijs vierden de studenten opdracht nu om zijn centen op te helpen. En om boeiende webtelevisie te maken, want dat wie de opdracht voor haar opleiding Cross Media. We hebben in het begin van de trip hebben wij een medietroopdracht in Marseille. Met geestelijk beperkte band hebben we een creatieve medietroopdracht. En dat vond ik zelf heel erg speciaal. 10 slagen we in het rek. Zij is in Boedapest een camera stellen en kampen de avonturiers met ziekte. En dan zullen we het besluiten naar de waarsverwachting. Het is en vannacht restig waar, het vriest een graad als strijden en er is kans op mist. Morgen eerst nog winterwaar, maar kans op mist, maar de zinnen erbij. Het is dan 3 of 4 graden, maar troch de wind viel het wetterkoud om. En dit weer het Nijs van man die 16 januari. Meer Nijs, iederom 6 uur. Daar is eerst naar Heer en Bobbeslag. Nog een mooie dag verder.